Anja, je vertelde ons net over neuropsychiatrische symptomen bij mensen met dementie, zoals agitatie. Wat we natuurlijk allemaal heel graag willen weten is, wat kunnen we doen om mensen daarbij te helpen? Heb je daar een hele mooie pil voor? Nou, pillen komen natuurlijk vaak pas op de laatste plek. Dat is meestal wel wanneer ik zelf pas in beeld kom. Maar in eerste instantie is de niet-medicamenteuze behandeling veel belangrijker. Zo is bijvoorbeeld voor het cognitieve domein van belang dat mensen met dementie ook nog wel kunnen leren. Daar zijn speciale methodes voor. Bijvoorbeeld de methode foutloos leren. Daarin wordt iemand informatie aangeboden. Met bijvoorbeeld kleine stapjes waarbij je geen nadruk legt op de dingen die fout gaan, maar vooral op de dingen die goed gaan. Denk bijvoorbeeld ook aan een methode met vanishing cues. Dat wil zeggen dat in eerste instantie bijvoorbeeld een hele handeling, zoals koffie zetten, dat daar zeg maar bijvoorbeeld plaatjes voor worden opgehangen. En dat je daar, als dat goed gaat, steeds wat van die aanwijzingen weghaalt. En mantelzorgers zijn daar ook wel in te trainen, hè, want vaak zal je de mantelzorger hierin begeleiden. Om bijvoorbeeld niet iemand continu erop te wijzen dat dingen fout gaan, maar vooral ook te kijken van wat kan iemand nog wel. En daarbij is ook heel erg van belang het respect naar degene met dementie. En ook vooral te horen waar diegene behoefte aan heeft. Nou, verder kan je bijvoorbeeld denken aan beweging of geheugenspelletjes. Dat zijn dingen die bewezen effectief zijn om te zorgen dat in ieder geval de cognitieve achteruitgang, nou ja, zo min mogelijk voortschrijdt. Je kan er helaas niks aan doen, maar in ieder geval kan je wel zorgen dat je actief blijft. Nou, mochten er nou thuis in het dagelijks functioneren specifieke problemen zijn, dan kan je bijvoorbeeld nog denken aan ergotherapie of een ergotherapeutisch onderzoek. Vaak zijn die ook wel vanuit de eerste lijn in te schakelen. Het maakt wel uit in welke fase van de dementie iemand is. Bij bijvoorbeeld beginnende dementie kan je vaak nog heel erg aansluiten bij diegene ook. En is het vaak belangrijk om heel erg in het hier en nu te blijven. Wat dan heet een belevingsgerichte, realiteitsgeoriënteerde aanpak. Bij matige cognitieve stoornissen is de benadering vaak veel meer validerend. Dat wil zeggen dat je niet altijd er tegenin gaat als iemand iets fout heeft, maar dat je vooral iemand bevestigt in zijn ideeën. En bij ernstige cognitieve stoornissen, dan heb je het meestal over de mensen die al opgenomen zijn. Dan zit je veel meer over op non-verbale communicatie en hulpmiddelen. Denk bijvoorbeeld aan snoezelen of aan geurtherapie of iets met muziek. Nou, dan als mensen veel stemmingsklachten hebben of gedragsklachten, dan kan je kijken van wat is er precies aan de hand. Daarvoor gebruiken we natuurlijk veel de NPI, de Neuropsychiatric Inventory. Daarnaast is het wel ook altijd van belang om een uitgebreid psychiatrisch onderzoek te doen. Dat wil zeggen dat we ook altijd vragen naar is er in iemands jeugd gebeurd? Is er sprake geweest van trauma's in het leven? Wat past bij iemand? Hoe zit zijn persoonlijkheid in elkaar? Maar je kan ook kijken naar de interacties met het hele systeem. Dus bijvoorbeeld wat gebeurt er samen met de partner, maar ook hoe reageren de kinderen. Nou, denk bijvoorbeeld ook nog, dan hebben we het wel veel meer over de psychiatrische behandeling, aan bijvoorbeeld cognitieve gedragstherapie. Of alleen een vorm van gedragstherapie als blijkt dat zeg maar echt cognitieve interventie niet meer zou aanslaan. Of systeemtherapie, begeleiding van het systeem. Nou, natuurlijk doet vooral eigenlijk de case manager daar heel veel in. En het is ook fijn als er veel gedrags- of stemmingsklachten zijn om een psychiatrisch georiënteerde of gespecialiseerde case manager te hebben. En last but not least, heel belangrijk zijn natuurlijk de dagbehandelingen en ontmoetingscentra waar eigenlijk heel veel gebeurt. En wat in eerste instantie echt wel altijd een reden is om mensen heen te verwijzen. Nou, heel veel mantelzorgers, 80% van hun, is eigenlijk matig tot zwaar belast. En 20% van de mantelzorgers is zelfs overbelast. Dus die mantelzorger vormt wel een belangrijke pilaar in die behandeling. Want die moeten we overeind houden om te zorgen dat iemand zo lang mogelijk thuis kan blijven. Wat uiteindelijk natuurlijk de meeste mensen willen.
En meestal is die mantelzorger het ernstigst belast door de neuropsychiatrische symptomen. Nou, zo'n mantelzorger kan de case manager ondersteunen, maar ook daarvoor zijn vaak wel mantelzorggroepen. Denk ook aan Alzheimercafés, steunpunten voor de mantelzorger. Dus die mantelzorger moet vooral overeind gehouden worden. Oké. Je hebt een heleboel verteld. Er is dus heel erg veel mogelijk naast de pillen, maar dat is ook misschien wel ingewikkeld. Als mensen hier nou meer over willen weten, hoe kunnen ze dat dan, waar kunnen ze dat dan vinden? Ja, nou, er zijn natuurlijk meerdere boeken wel over geschreven. Een mooi boek vind ik zelf het boek Meer kwaliteit van leven over integratieve persoonsgerichte dementiezorg. Zou ik ook aanraden om te lezen. Oké. Heb je een voorbeeld van een patiënt waarbij zo'n soort niet-medicamenteuze therapie uitgeprobeerd werd? Eigenlijk geldt het voor de grootste groep met mensen, want we starten eigenlijk altijd eerst niet medicamenteus. Eigenlijk proberen we iemand, meestal start de case manager gewoon met kennis maken. En meestal probeer je iemand dan wel zo rustig aan is naar de dagbehandeling te bewegen. Als het nog een heel beginnend beeld is, is het soms niet nodig. Hè? Dan redden de patiënt en zijn partner zich vaak nog wel prima. Maar vaak proberen we altijd te kijken of iemand thuis. En de meeste mensen ervaren een enorme drempel om naar dagbehandeling te gaan. Maar uiteindelijk, als ze er zijn, en voor mensen, jonge mensen met dementie zijn ook speciale dagbehandelingen, waar bijvoorbeeld veel actiever gedaan wordt. Dus bijvoorbeeld grote einden gelopen of veel met zwemmen of met beweging. Dus daar zijn leuke dagbehandelingen en bij ons zit daar ook een leuke groep mensen. Dus over het algemeen, als je mensen daarover geschreven hebt, vinden ze het heel leuk en gaan ze daar ook echt met plezier naartoe. Ik zat te denken aan een casus waar het niet zo heel goed gelukt is. En dat was een jonge vrouw van zeg maar 64 die ook die eigenlijk helemaal niet vond dat er iets aan de hand was. Maar haar echtgenoot merkte het natuurlijk wel. Uiteindelijk is ze wel op de geheugenpolie geweest en heeft de diagnose Alzheimer gekregen. En die vrouw die liet eigenlijk de case manager niet eens binnen. En uiteindelijk lukte het mij wel om met haar in gesprek te gaan. Maar uiteindelijk heeft ze eigenlijk alles afgehouden. En dan komen we uiteindelijk toch op een situatie waarin zij steeds agressiever werd naar de partner. En deze het op het einde niet meer volhield. En we uiteindelijk haar toch met dwang hebben moeten opnemen. En dat is natuurlijk eigenlijk het scenario wat we het liefst niet willen. Okay. Gaan we zo kijken wat er dan naast niet-medicamenteuze therapie ook nog mogelijk is.